leuk om jullie allemaal te zien. Een aantal bekende gezichtjes. Ik ga me toch nog eventjes voorstellen, zodat iedereen weet wie ik ben. Want voor sommigen ben ik nieuw. Ik ben Anne en ik ben fotograaf, kunstfotograaf. Ik maak foto's die kunst zijn. Dus net als een schilder een schilderij maakt, dat dan misschien, hopelijk, ooit in een museum komt te hangen, maak ik foto's waarvan ik ook hoop dat ze ooit in een museum komen te hangen of in een galerie. Ik wilde jullie eerst namelijk even vragen van wie maakt er hier zelf wel eens foto's? Wie doet dat wel eens? Ik doe dat bijna elke dag. Nou, de meeste. Ik ga jullie even uitleggen hoe die camera werkt, want sommigen van jullie hebben dat al wel eens een keertje gedaan, maar niet iedereen. Nou, Anouk, kom eens naar voren. Laat eens aan de groep zien hoe je die moet vasthouden. Ik weet het. Die onderste hand moet die echt op leunen. En deze hand die moet om de grip heen, dat noemen we dit deel. En met je wijsvinger kun je het knopje induwen. En laat maar eens zien, aan de achterkant heb je je duim. Er zit een speciaal vakje waar je duim in kan. Hij staat niet aan. Nee, hij staat nog niet aan. Dat gaan we zo meteen pas doen. Gelukkig dat die niet aan stond. Oké. Nou, gaan we dat allemaal eens eventjes proberen. Mag je mij even nadoen? Nee, laat de camera's maar even liggen. Even zonder camera. Dus maak even een bakje van je linkerhand. Dus links. Ja? Daar moet de lens in. Zo. Bam. En niet zo. Want dan ben je niet zo stabiel. Dan laat je hem makkelijk vallen. Hij moet rusten op je handpalm. Zo. Ja? Dus dit is het cruciale. Ja. Hier. En hier. En hier. Nu ga je door en dan ga je mooie balletstappen maken met golvende armen. Hele mooie spitse voeten. Hele spitse voeten, goed zo, mooi. Let op. Onze golfarmen gaan heel even in de zij. Je gaat op je tenen en dan maken we even hele kleine trippeltjes. Hele kleine trippeltjes. En dan kies je al trippelend een mooi plekje uit. Waar je zo mooi als je kunt staat, Lotte. In die hele mooie, chique eerste positie. Laat maar eens even zien. Ja, keurig. Dus je hakken tegen elkaar, je tenen naar buiten. En dan sta je in een eerste positie, zo heet dat. En in deze eerste positie gaan wij onze begroetingsdans doen. Weet je die nog? Zet je handen maar eens heel chic in je zij en zet je hoedje op. Je hand weer terug. Ja? Dan gaan we dadelijk heel chic, als een chique dame, zo met die mooie balletstappen. En dan kom ik iemand tegen en dan ben ik bij Lotte en dan zeg ik hallo, ik ben Anita. En dan zeg jij hallo. Oké, wel je hoedje even afnemen. Zo, ja, heel mooi. Maak je een mooie buiging. En dan stap je weer verder. Hele chique stappen. Kom je weer iemand anders tegen, doe je hetzelfde. Ja? Nou, kijk eens even rond.
Want we hebben heel veel mooie dansertjes hier in de zaal. En je moet proberen dat je iedereen even hebt begroet. Dat zal misschien niet helemaal lukken, maar het zou leuk zijn als dat lukt. Ja? Oké. Ga mooi klaarstaan in die eerste positie. Pakken we daar een mooi begroetingsmuziekje bij. Ja, je mag gaan starten, hè? Wel je hoedje, hè, Ira? Oeh. Beetje spannend, hè, Maya? Zal ik met jou meelopen? Ja, je kent nog helemaal niemand, hè, behalve Jasmine. Als een bakje. En dan deze handvinger hierop. Nee. Als het lukt, als je hem goed kunt vasthouden, dan mag je beginnen. Hier doorheen kijken voor de foto te maken. Ja? Jullie kunnen dat wel? Oh. Wat was jouw naam ook weer? Mart. Marten? Ja. Oké. Dan mag jij beginnen, Marten. Ja, om de beurt. Dus om de beurt foto's maken, hè? Hoe moet je hem vasthouden? Als die piept, dan heeft hij nog geen foto gemaakt, hè? Doorklikken. Hoe hou je hem vast? Laat het nog eens even zien. Ja, duim hierachter. Iets hoger. Zo. De vinger op het knopje. En hier doorheen kijken. Als die piept. Wacht dan. Ja. Als die piept. Dan maakt hij nog geen foto. Moet je harder drukken, dan maakt hij een foto. Jongens, zijn jullie er klaar voor? Wie durft er als eerst? We doen eerst ik 2. Jij oranje, doe ik groen. En dan groen, en dan blauw en dan nog paars. En dan foto maken van... En... Welke? Ja. Jongens, die staat in de weg. Probeer nog maar eens een keertje. Maar dan probeer er helemaal op te zetten, ook met haar gezicht. Een beetje omhoog houden. Ja. Zo, ja. Moeilijk, hè? Oh, ik ga het toch even uitleggen hoor, jongens. Oké, die is goed. En hier ga je eventjes het ritme dat hier stond hier ook toepassen. Dat is hem, maar niet. Dat is hem niet. Goed zo, mooi gespeeld.
Niet te veel okselfris, want dan kom je niet tussen elkaar door. Maar gewoon je arm hier. Rosalie, laat ze even zien. 1, 2, pam, pam, pam. 1, 2, pam, pam, pam. Ja, je mag een heel klein ietsie-pietsie schouder, maar niet te veel. Doe nog eens terug. En 1, 2, pam, pam, pam. 1, 2, pam, pam, pam. Precies. Vooral bij die pam, pam, pam niks doen met je armen. Bij die laatste 1, 2, 3... daar moet je een soort van vliegen over de vloer op rullenvee. Rim-pim-pim is het. Rim-pim-pim. Niet meer, niet minder. Wacht even, laten we van het begin doen. 5, 6, 7, 8. 1, 2. 1, 2. Ja, goed zo. Goed zo. Woehoe, daar komt ie. En... Keurig. En... Vliegen, hè? Vlieg! Goed zo. Laatste keer naar de overkant. Ja, heel goed. Ja, heel goed gedaan.